Well, over the past few weeks, we've been reporting extensively on the heat waves that have hit large areas of Europe, the United States, and parts of Asia. Well, now, leading scientists have told the BBC they're concerned by the recent run of new climate records being set, saying the speed and timing of them is unprecedented. Some fear we're already witnessing worst-case scenarios. Overal ter wereld krijgen we te maken met extreem weer. Vorig jaar veroorzaakte orkaan Florence nog grote problemen in de VS en verwoestte tyfoon Mangkhut grote delen van de Filipijnen. Toyota Sushi Wasabi Yama wa Kita Teach Mitsubishi Sukiyaki Sake Toru Panyakite Metoru Pura.Tokio, Kosaka, Yokohama. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction. We will not let you get away with this. Right here, right now, is where we draw the line.The world is waking up, and change is coming, whether you like it or not. Terwijl de nacht langzaam wijkt voor de dageraad, verzamelt een ongewone groep avonturiers zich bij een verlaten tankstation. Hun missie? Een reis terug in de tijd om onze planeet te redden. Onder hen bevindt zich de klimatoloog.Gewapend met een kennis en onwrikbare toewijding aan het milieu. Zijn bezorgdheid over het gebruik van fossiele brandstoffen legt de complexiteit van een reis bloot. Terwijl ze zich voorbereiden op vertrek, wordt duidelijk dat deze expeditie meer vereist dan alleen expertise in hun eigen velden. Samenwerking zal de sleutel zijn tot hun succes. Wist u, als we terug naar het verleden zouden gaan, dat we een bepaalde impact kunnen hebben op de ecosystemen en de biodiversiteit van nu, zodat we bijvoorbeeld bepaalde diersoorten terug kunnen oproepen in ons dagelijks leven. Zoals de dodo bijvoorbeeld. Ik bedoel, hebt u al eens nagedacht hoe lekker een dodo zou kunnen zijn op een barbecue met een lekker sausje erbij? Onder de heldere gloed van de ochtendzon baant ons team zich een weg door onbekend terrein. Geleid door het kompas en de scherpe geest van onze ingenieur. Terwijl de meesten van ons de schoonheid van de opkomende zon bewonderen, gebruikt onze ingenieur deze als een natuurlijke klok. Een gids naar een tijd waar de aarde nog ongerept was. Maar zelfs de meest nauwkeurige berekeningen en plannen kunnen hen niet volledig voorbereiden op de onverwachte wendingen van een avontuur als dit. Onze tijdsmachine is zo goed afgesteld. De newton van de deur en de graden van de wielen zijn zo goed. Ik heb dat ook allemaal gemeten. Het komt allemaal perfect uit. Als ik de graden en de newton vermenigvuldig, dan kom ik 3 uit. En met 3 kunnen we perfect naar een tijd. Naar een tijd waar misschien geen koffie is. Maar wat moet ik zonder koffie? Ik krijg nu al stress van die koffie. Ik denk dat ik oftewel nog dingen moet aanpassen, oftewel is het perfect. Misschien is het perfect. Misschien moet ik teruggaan en is het perfect. We zullen het zien, denk ik. Na vele uren bereikt ons expeditieteam de Pinte. Een moment dat markeert hoe ver ze al zijn gekomen, maar ook hoe ver ze nog moeten gaan. In de schaduw van een eenvoudig plaatsnaambord verzamelt onze taalkundige het team. Onthullend hoe zelfs de kleinste taalkundige nuances de spiegel van onze samenleving vormen. Het is een moment van reflectie, humor en de onverwachte diepte van verbinding die ontstaat wanneer mensen gezamenlijk een doel nastreven. Dat bord van de punten, ik zag dat daarnet en ik wist het. De veralcoholisering van onze maatschappij is te ver gegaan. Dat is hier wel het linguistisch landschap waar we over spreken, het straatbeeld. Dat is voor iedereen hetzelfde, ook voor de kindjes. Problematisch. Neem nu bijvoorbeeld Grimbergen, afvliegen. Het enige dat ik daaruit kan concluderen, is dat de straatnamen onze biervoorkeur bepalen. En dat is een groot probleem. Tijdens hun tocht stuit het team op een speeltuin. Een onverwachte oase waar ze besluiten te baseren. Terwijl de anderen hun moment van ontspanning vinden, wordt de aandacht van onze archeoloog gevangen door de zandbak. Een onbeduidend stukje aarde dat voor haar een venster opent naar verloren werelden.
In deze schijnbaar alledaagse setting onthult zij, met elke zorgvuldige beweging door het zand, de diepgaande verbinding tussen het heden en de echo's van het verleden. Een tastbare herinnering aan een tijdloze reis van de mensheid. In mijn vak is het belangrijk om alles te zien. Elk klein detail is belangrijk. Ik blijf dat graven en graven en graven. En voordat ik het weet, is de zon al ondergegaan. Mijn drang naar volledigheid, dat drijft me. Elk korreltje moet ik onderzoeken. Maar daarna moet ik het wel wassen met zeep. Want anders is het vies. Voortbewegend door de straten van de stad, confronteert onze modeloog de hedendaagse mode-industrie. Gewapend met een scherp oog voor duurzaamheid en een afkeer van fast fashion. Terwijl ze met misprijzen de etalages inspecteert, wijst ze haar collega's op de hedendaagse schrijnende toestanden in de modewereld en het gebrek aan duurzaamheid. Ik ben echt tegen de wegwerpcultuur. Pak deze muts bijvoorbeeld. Die gaat al 5 generaties mee. Dat is nog perfect goed. Een gat in uw t-shirt zou een medaille van eer moeten zijn. Repareren zou het nieuwe kopen moeten zijn. Terwijl de schemering valt, vindt ons team van tijdreizigers een moment van rust en kameraadschap. Een welkome onderbreking van een veel eisende reis. De muzikoloog, altijd de ziel van het gezelschap, vult de lucht met melodieuze klanken. Een herinnering aan de vreugde en verbondenheid die muziek kan brengen. Een expert. Oh ja, ik weet dat niet. Ik ben hier gewoon een beetje om te jammen, chill tunes spelen. Je weet wel. Ja. Weet je, het gaat eigenlijk altijd over de feeling. De feeling, weet je, zelf in de middeleeuwen hadden ze die feelings. Ze begonnen te vechten met gitaren en al. Drums, ze hadden altijd al drums, weet je? Altijd al drums. Zelf in prehistorie, sloeg gewoon op drums. Echt. Maar de rust wordt plotseling verstoord door een onverwacht geluid in de verte. De angst neemt het over, maar onze expeditieleden laten zich niet doen. Ze zijn niet bang, houden zich sterk en zetten door.